Hoi, ik ben Tom Lassing, beursbox.nl en p2pfinance.nl. Ik ga het hebben over mijn account bij Neo Finance. Neo Finance crowdlending platform en daar kan je dus leningen verstrekken aan particulieren in Litouwen. En daar krijg je een behoorlijk hoge rente voor. We gaan even naar mijn account in Neo Finance. Hier zien we mijn account. Dit is, als je inlogt, dan kom je hier terecht. Dit is de open markt. Nou zie je hier de letters C-, C, B. De beste en veiligste lening is een A+, maar die heeft ook de laagste rente. Dan heb je A, B, C en C-. C- is echt een risicovolle belegging. Krijg je 25% rente. Dat is dan het voordeel. Het nadeel is dat dit vaak risicovolle leningen zijn. Ga even kijken naar deze. Ik heb hem zelf nog niet gezien, dus het is voor mij ook €8.000, 36 maanden, 25%. Het betreft een man van 26, alleenstaand. Heeft als opleiding middelbare school en heeft een auto. Zijn inkomsten. Hij werkt al een jaar, heeft een kleine €1.000 netto. Dat is meer dan gemiddeld in Litouwen. Dus dat is positief. En hij heeft al heel vaak een schuld gehad die hij slecht heeft afgelost. En hier zie je, hij heeft er een tijdje over gedaan. Nou, wat ik kan doen, in dit geval doe ik dat even. Dan zeg ik van, nou, ik wil €25 investeren. Dan zeg je investeren. En dan krijg je het contract, dat staat hierboven. En dan kan je zeggen, ja, ben ik akkoord en je tekent. En je bent ingetekend op dit verhaal. Hoe kan ik zien dat ik daarop ingetekend heb? Dan is het groen. En je ziet dan hier, €25 is erop ingetekend. Er is nu 32% op ingetekend. Deze heb ik alle twee nog niet gezien. Heb je hem wel gezien, dan komt er een oogje achter. Deze heb ik ook niet gezien en toch een investering in. Dat komt door dit A'tje. Dat is de automatische investering. Je kan hierboven, zie je, maak automatische investering. En dan kan je dus eigenlijk het innemen van leningen kan je automatiseren. Je kan helemaal aangeven, als zo'n lening voorbij komt en ik ben aan de beurt om mee te doen, dan zou ik daar graag in meedoen. En dan kan Neo Finance dat namens jou automatisch doen. Nou, dat is bij deze gebeurd. Een €50 is ingezet in een B-lening van 17% en dat loopt 84 maanden. Nou, je ziet er bijna 80% op ingetekend. Deze lening is gisteren aangevraagd, 13 augustus, en hij is nog niet vol. Ik verwacht dat Neo Finance later vandaag hier de investering vol gaat maken. Dus die zeggen van oké, nu gaan we hem verder vullen. Nou, hier zie je nog meer leningen waar ik allemaal op ingetekend heb. Ik doe C- leningen alleen maar handmatig. Daar heb ik niet geautomatiseerd. Andere leningen, zoals B en C, heb ik helemaal geautomatiseerd. Maar soms, en dat was dan gisteren, zijn er van die momenten dat ik zeg van, nou, ik heb zoveel geld hier staan. Ik durf het wel aan met kleine bedragen. Je ziet hier €25, €20, €20. Met kleine bedragen durf ik het aan om daar toch in mee te gaan. En deze lening te verstrekken. Nou, hier een C-lening, toch €50 in geïnvesteerd. Ik denk dat dat kan. Ondanks dat diegene een tijd slecht heeft betaald, heb ik toch gezegd, nou, ik ga daar toch €50 in stoppen. Dat bepaal je dus helemaal zelf waar je in belegt uiteindelijk. Nou, wat kan je dan zien qua rendement? Die mensen moeten, als ze een lening hebben aangegaan, moeten een aflossing en rente op basis van annuïteit per maand betalen. En je krijgt dus rente. De rente kan je eraf halen, je kan hem ook herinvesteren. Zonder herinvestering heb ik een rendement van 10,57%. Ga ik die rente herinvesteren, dan wordt het 13,49%. Naar verwachting, want de toekomst kennen we niet natuurlijk. Hè. Dus als alles gaat zoals het nu gaat, dan zal het waarschijnlijk 13,49% gaan worden als rendement. En dat is natuurlijk fantastisch. Daarmee verdubbelt mijn vermogen iedere 6 jaar. Dus zou ik gewoon blijven werken daarin en alles herinvesteren, dan is over 6 jaar mijn account €202.000 groot. Nou, als we kijken hoeveel geld heb ik erin zitten in totaal, ja, 107.000, want ik zei al, ik heb €5800 heb ik cash staan. Dus mijn account is nu 107.000, maar ik zoek dus nog leningen voor €5800. Dus daar moet nog naar gekeken worden van welke leningen zijn interessant genoeg. Nou kan ik natuurlijk zeggen, ik ga mijn geld per lening vergroten. Dat maakt het dat ik sneller vul. Maar ik heb liever heel veel leningen en een klein beetje daarin, dan dat ik enkele leningen heb die heel groot zijn. Want als er dan iets misgaat met zo'n lening, en soms gaat er iets mis, dan is het direct een heel groot bedrag. Terwijl het nu
ja, zijn kleine bedragen. Het is uiteindelijk, als je zoveel leningen hebt zoals ik, is het toch wel een beetje lood om oud ijzer. Hè, want het gaat toch om de grote cijfers. Maar ja goed, ik heb dat toch zo. Kijken hoeveel leningen ik heb. Ongeveer 2750 leningen. Je ziet hier 37 met een garantie die niet meer bestaat. Maar oude leningen hebben dat nog. En 2728 leningen zonder die garantie die niet meer bestaat. Dus zo'n 2760, zelfs al meer dan dat, aan leningen. En dat zijn allemaal van die kleine leningen van gemiddeld €30 ongeveer. Interessant voor jezelf, hè, om een heel mooi rendement te creëren, maar mogelijk ook voor je kinderen. Want als je tijd hebt en je hebt 13,5% rendement, iedere 6 jaar verdubbelt je geld. Als je dat nu doet en je gaat pas over 12 jaar en je kind geld meegeven, ik noem maar even wat, dan kan een kleine investering nu dan al een heel flink bedrag zijn. Veel meer dan bijvoorbeeld de inflatie op dit moment is. Dus de koopkracht van het geld neemt dan gewoon toe. Dus dat is een overweging om voor je kinderen een account te openen. Dat kan onder je eigen account. Ja, als ik nou hier klik, dan zie je, ik heb het voor mijn BV. Ik heb dus een BV waar ik dan ook een account voor heb geopend. En dat kan gewoon onder dit account. Je kan ook voor je kinderen doen, maar ik heb volwassen kinderen, dus daar hoeft het niet meer voor. Die hebben dat zelf al gedaan. Maar daar kan je ook voor je kinderen een account openen. En dat werkt dan los van het hoofdaccount. Want hier, dit account is totaal anders. Het staat volledig los van het hoofdaccount. Dit account is pas een paar maanden oud en ik heb een veel hoger rendement na herinvestering op dit moment. Punt is alleen, het is pas een paar maanden oud, dit account, waardoor de berekening nog niet is gedaan voor wat betreft het zonder herinvesteren. Die staat nog op 0, omdat het nog te veel kijken is, ja, wat gaat het dan uiteindelijk worden? Ik denk dat het een hele interessante belegging is, zeker voor mensen die nog niet eerder belegden. Dan maakt het eigenlijk wel heel interessant, omdat het risico heel laag is. We hebben de coronacrisis gehad een paar jaar geleden, had hier geen invloed op. En dus heb je nog nooit aan echt belegging gedaan, dan is dit wel een prachtige manier. En ik heb dus ook een flink deel van mijn spaarvermogen, onder andere voor mijn pensioen, heb ik hierin gebracht, omdat het zo voorspelbaar is. En dat maakt het zo interessant. Dus ik kan dat wat dat betreft enorm aanraden. Als je nou naar www.p2pfinance.nl gaat, dan vind je daar een link. En via die link kan je hier een rekening openen. En dan krijg je €20 op je rekening gestort. Dus dat is al mooi meegenomen. Ik krijg als degene die jou heeft geïntroduceerd ook een vergoeding. Dus dat moet je wel weten. Ik heb dus zelf een eigen account bij Neo Finance. Maar ik ben ook hun beste verkoper. Dus vandaar dat je mijn video's dan ook ziet. Want ja, ik verdien deels mijn geld door dus Neo Finance te promoten. Dat wil ik in ieder geval helder hebben dat je dat weet. Ik ben er enthousiast over, vandaar ook dat ik er zowel privé als zakelijk in actief ben. Via www.p2pfinance.nl kan je ook kiezen om de cursus die ik heb gemaakt te kopen. En die cursus zorgt ervoor dat je je account ook in één keer goed opzet. Je kan het sneller openen, want ik leg uit hoe je het account moet openen. Je kan het ook sneller invullen. Ik leg uit hoe je de automatische investering moet inzetten. Waarom je in de secundaire markt heel voorzichtig moet zijn. Al dat soort zaken leg ik uit in 9 hoofdstukken. En het laatste hoofdstuk is hoe je ook weer hieruit kan. Dus het is een complete cursus. En ik raad dat van harte aan, want dat voorkomt dat je gewoon dure fouten zou maken. Het is allemaal niet zo ingewikkeld. Maar ja, je kan het wel fout doen en dat zou zonde zijn, dat voorkom je door die cursus. Daar wil ik het bij laten. Ga alsjeblieft naar www.p2pfinance.nl en kijk daar naar meer informatie over Neo Finance. Vond je de video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement op dit videokanaal? Abonneer je dan, dat is gratis. Druk dan ook op het belletje, dan krijg je een notificatie als ik een volgende video gemaakt heb. Ga ook naar www.beursbox.nl en schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Dank voor het kijken, tot de volgende keer. Houdoe!